Het Academisch Ziekenhuis Paramaribo heeft geschiedenis geschreven. In Suriname hebben wij de allereerste niertransplantatie gehad. En het gaat hier om een echtpaar waar de man de donor is en de vrouw de ontvanger is van de nieren van haar echtgenoot of van haar geliefde. Het Surinaams team heeft dat samen gedaan met het Amerikaans team. En een foundation die heeft met de financiële, bij dit eerste, met de financiële zaken bijgestaan. Heel veel sprekers vandaag op de persconferentie om dit historisch moment aan te geven. Wat gelijk hier aan toegevoegd moet worden, is dat dit alles nog binnen wettelijke kader geplaatst dient te worden. Suriname heeft nog geen wetgeving op dit gebied. Vandaar dat de donor en de ontvanger in consent, dat wil zeggen dat zij toestemming hiervoor moesten geven. En dat dan ook met komst van het ministerie van Volksgezondheid. We voeren nu naar dit historisch moment vanuit het Academisch Ziekenhuis Paramaribo. De beelden zijn vastgelegd door Karen Sakto. 24 augustus jongstleden hebben we onze eerste niertransplantatie in Suriname kunnen uitvoeren in het Academisch Ziekenhuis. Ik ga heel kort houden, omdat het team medisch inhoudelijk zelf de vragen zal beantwoorden en ook min of meer vertellen wat er allemaal gebeurd is tijdens de operatie. Ook het voorbereidingstraject is heel erg belangrijk, want je moet begrijpen, een niertransplantatie uitvoeren is niet dat je dus binnen een dag plant, maar er gaat dus wel jaren mee gepaard. Ik wil heel kort ingaan met betrekking tot het team van het Academisch Ziekenhuis, ons medisch team. U zit naast mij hier de neuroloog, Dr. Amar Poenwassi. Hij is verantwoordelijk voor dus de patiënten, ook in het voortraject, maar ook na het traject. Onze vaatchirurgen, Dr. Evert Kisomaso, u ziet hem ook hier aan deze tafel. Verder hebben wij dus Dr. Vika Shigaru, die is er helaas niet vandaag, en Dr. Anders Armand Vakante. Verder hebben wij ook onze uroloog, Dr. Raya Ramdien. Zij hebben dus vanuit het chirurgische team, dus de urologie en ook onze vaatchirurgen Evert en dokter Van Kanten, die hebben dus ook geassisteerd tijdens de operatie. Het is ook belangrijk te noemen aan ons team van anesthesie, onder leiding van dokter Melvin Chonsifat en Mohamed Isaac, die hebben dus ook bijgedragen. En niet te vergeten onze eigen OKA-assistenten. De operatie heeft bij elkaar, ik begrijp het gaat om een donor en een ontvanger, 11 uur geduurd. Dus dat zegt al veel wat er dus die dag gebeurd is. Het team, het Amerikaanse wat u hier zo ziet, is feitelijk is mogelijk gemaakt vanuit dus de Subraj Foundation. Bestaat uit dus drie transplantatiechirurgen. Dat is dokter Guy, u ziet hem ook hier links van mij. Dokter Jindal en dokter Falta. En ze hebben dus ook meegenomen anesthesioloog dokter Kunan en 2 OKA-assistenten. Alle overig personeel komt dus van het Academisch Ziekenhuis. Ik moet zeggen, voor ons als AZ, het team van het Academisch Ziekenhuis, ze hebben een geweldige job gedaan. Niet alleen het medisch team, maar ook onze verpleegkundigen. Ik heb het al gezegd, het team dat gekomen is, bestaat dus overwegend uit specialisten. Dus u begrijpt dat op de werkvloer, op de afdeling waar de patiënten uiteindelijk zijn komen te liggen, onze intensive care unit, dat onze eigen IC-verpleegkundigen voor de zorg hebben gedragen. Dus u begrijpt dat met en al wij het team van AZ ook wel ready hebben gemaakt om dus dit moment mogelijk te maken. We zijn trots omdat ze dus dat vrij zelfstandig hebben kunnen uitvoeren na verschillende klinische lessen van onze eigen doktoren. En ik moet zeggen dat zoals zij ermee omgegaan zijn, het is historisch voor ons, maar ook voor hun. Om dus uiteindelijk een patiënt met een getransplanteerd nier op de afdeling te hebben. Ik ga mijn inleiding heel kort houden, omdat ik dus ook de anderen de gelegenheid wil geven om toch het een en ander te zeggen. En dan kom ik dus later een afsluitend woord terug om dus ook nog wel aan te geven wat er verder aan vooraf is gegaan, maar ook wat we dus van nu af zullen doen naar de overige patiënten toe. Ik moet u zeggen dat transplantatie uitvoeren in Suriname, ik zei het als historisch is, maar je moet begrijpen, dat zal alleen maar betekenen gezondheidswinst voor de patiënt die een gedoneerd nier krijgt. En wat wil dat zeggen? Zo iemand kan uiteindelijk bijdragen aan die maatschappij, ook aan het gezinsleven.
Dialyseren houdt in dat u 3-4 keren per week voor 4 uren naar een dialysecentrum moet gaan. En dat kost ook geld. Dus op lang termijn zal zo'n project dat we dus nu aan het uitvoeren zijn, transplantatie, het transplanteren van patiënten, zal inhouden dat we uiteindelijk op lang termijn kosten zullen besparen als het gaat om dialyse. Technische, organisatorische en logistieke voorbereidingen en aspecten waarmee je rekening moet houden. En daarom hebben wij als commissie ook gekeken naar verschillende counterparts met wie we dus in principe in zee konden gaan om dit te kunnen bewerkstelligen. Wij hebben ook met het Universitair Medisch Centrum in Amsterdam onderhandeld en gekeken van wat zij voor ons kunnen betekenen. En uiteindelijk ook de George Subratz Foundation. En we hebben dus de meest werkbare situatie voor ons gekozen. Zoals ik zei, het Universitair Medisch Centrum kwam in met trainingen en andere faciliteiten. En de George Subratz Foundation die zorgde ervoor dat er hier evaluatiesessies werden gehouden in het academisch ziekenhuis. En uiteindelijk dat wij zo ver waren om technisch dus over te kunnen gaan tot het uitvoeren van de transplantatie zelf in Suriname. Ik wil natuurlijk langs deze weg ook mijn teamleden, mijn commissieleden bedanken voor de ondersteuning die zij hebben gegeven en hun inzet ook. En ik wil ze natuurlijk ook even noemen. Dat is dokter Punwasi, dokter Amar Punwasi, dokter Vikas Shigaru, dokter Fausia Pusey en meester Samantha Gajraj. Deze voorbereiding op medisch gebied houdt in principe in dat niet zomaar ieder wiens nier niet werkt in aanmerking kan komen voor niertransplantatie, maar wel veel meer mensen dan misschien erbuiten gedacht wordt. Dialysepatiënten, maar ook mensen die op het punt staan om te beginnen met dialyseren, worden dan eigenlijk verzocht te zoeken naar donoren. Want een niertransplantatie houdt in principe in dat de nier, de werking van de nier van een patiënt, wiens nieren het niet meer doen, wordt vervangen door een gezonde nier. Zo'n gezonde nier die komt niet in een kistje aangevlogen uit het buitenland. Zo'n gezonde nier wordt eigenlijk gedoneerd door het kan zijn een naaste, het kan zijn een familielid, een kennis, dus ook geen bloedverwant per se. Het kan zijn een wildvreemde. Dat zijn situaties die we in het buitenland ook kenden, filantropische donaties. In elk geval komt het erop neer dat er een uitgebreide medische screening vooraf wordt gedaan, waarbij rekening moet worden gehouden met infecties, kankers, dat je dat soort zaken niet meeneemt bij een transplantatie. Dat is het voorbereidend stukje om iedereen zo goed als mogelijk te screenen, want het moet ook veilig zijn voor de gezonde persoon die een nier afstaat, om ook een normaal leven daarna te kunnen hebben, zonder zelf ook nierpatiënt te worden. En ja, na de operatie komt er een ander spannend stukje en dat is namelijk ervoor zorgen dat zo'n nier die ontvangen wordt door een nierpatiënt ook daadwerkelijk daar blijft en daar blijft werken. Daarvoor is er een heleboel voorbereiding nodig geweest. De medicatie moet op tijd geslikt worden, moet dus ook in voorraad zijn. Dat is allemaal geregeld, moet ook gemonitord kunnen worden met labtesten. Er moet ook opgelet kunnen worden op infecties. Daar heb je dus een heel bataljon aan mensen, maar ook medicatie en testen voor die in gereedheid gebracht moesten worden, alvorens je overgaat tot de eerste operatie. Vanaf nu dus in principe ook een spannend traject voor de donor en ontvanger, met wie het momenteel gelukkig, stabiel en goed gaat. This is my third visit here. It all started when your ambassador, Dr. Badri Singh in Washington, D.C., met me and invited me to come and see her beautiful country, all the work we are doing. So I made a short visit. I met various officials, the CEO, various different players, as you already heard. And I was very, very impressed by the teamwork here. And we thought we can make it happen. So I put together a team from the US, and we never had any doubt that it would happen. And it's mainly teamwork of the local people, Punarvasi and Priya Gopal Rai, who work so hard. And of course, the team here. So it's a new future opening up. So patients with kidney failure now have another option and not just dialysis. Kidney failure, it's thought to be about as much as 10% of the population.
and the need for dialysis is probably in the 2 to 3% range. Suriname has a very good healthcare system. It's internationally recognized, and it has up to international standards. You have, I think, one of the largest amounts of people on dialysis here, which is a testament to how well the system and the health system is run, and you have a very good insurance system. People of all economic backgrounds can come in for health care. It's very impressive. And I think the team here recognized a while ago that the need for the next step was to develop transplantation. As we discovered in the United States, it's very cost effective to do a transplant. It's very difficult, it's very challenging for a family to have one member on dialysis. You have people here, the people here can be on dialysis 6, 8, 10 years. And that's a very, very costly amount, probably on the quarter of about $125,000 US dollars over a 10-year period, whereas we can probably do a transplant for a fraction of that. So it would be a great savings to the country and to the individuals and to the families, because it depletes the family funds when somebody's on dialysis. And so this is clearly the right move, I think, for the country and the next step. And this country has the expertise to do it, to do all of the other things surrounding it. And so our team is just providing some of the technical aspects to get the program going here. And I think that this program will flourish and be probably one of the prime transplant programs in the Caribbean basin. We did the standard procedures here. We did what's called an open nephrectomy to take the kidney out. I think in the future we'll probably move on to do something called laparoscopic surgery to do that, and then the kidney gets placed in the standard way with what's called an open technique. Both the donor and the recipient are doing very well. It's a wonderful couple. They've been married for many years, and both are very healthy. The new kidney in the wife is fantastic. It's making lots of urine. She's very happy, and hopefully will be off dialysis the rest of her natural life. The good thing about doing a living donor transplant, which is what this would be, is that what's called the half-life of the kidney is up to 22 to 24 years. So we expect that this kidney will hopefully last her for the rest of her life, and her spouse will also do very well. You can live out your natural life with one kidney. There was a concern, we had a concern in the United States. People were afraid to donate a kidney to a loved one, that maybe they would need a kidney one day. And what we've seen is that you can live out your natural life with one kidney. There was a very good study actually from the U.S. Army, people coming back from the Second World War with one kidney. They lost a kidney in the war, and they were followed for about 45 years. And the group that had one kidney did exactly the same as the group that had two kidneys. So we know that you can be fine and healthy with one kidney. And anyway, so we are very excited to participate in this program and help it get going. And largely also from the help of the Subaraj Foundation, which allowed us to come down. We're all donating our time and expertise, and the Subaraj Foundation is helping us to do that. So we appreciate Mr. Tony Subaraj here for his help. I also wanted to take a second to recognize your first donor. I think yesterday was his birthday. He donated to his wife of many years, and I think today he's your international hero, and I think you should recognize him as such. My father, George Subaraj, was a Guyanese rice farmer who immigrated to the United States, became a successful real estate entrepreneur. He always attributed his success to his support from his family, friends, and society. And as such, he felt
that there was a need to always give back to society. His motto was, "Good giving is divine." As a result of that, he always turned to giving back to society through supporting various causes, such as this cause here today. And I'm so happy to say that the team came together and accomplished something as historic for the country. My dad's main life motto was to be good and do good. And we are just here trying to continue his vision to support those in need and to continue to improve the quality of life for everyone around. Niet. We gaan het dus nog niet doen. We denken dus als ze dus aangesterkt zijn dat zij dus zelf op een gegeven moment hun verhaal zullen delen met de gemeenschap als zij dus ready zijn. Er is zeker wetgeving nodig en ik moet zeggen dus dat de commissie, onder leiding van mevrouw Gopal Rai en ik als is er ook een jurist in zit in de commissie, mevrouw Samantha Gadraj, die hebben dus ook al een conceptwet voorbereid. Kijk, het gaat om een orgaandonatie, dus uiteindelijk gaan we organen moeten doneren. En je moet rekening houden dat de samenleving gaat moeten wennen. Kijk, we hebben een heel andere cultuur in Suriname. We kennen dat niet. Hoe je draait of keert, we kennen dat niet dat we op een gegeven moment organen kunnen doneren. Of dat we een orgaanbank hebben in Suriname. Dus uiteindelijk gaan we dus met het stap dat we vandaag hebben gezet, gaan we dus feitelijk verder. We gaan dus nu moeten nadenken over wat willen we ermee doen. We praten vandaag over niertransplantaties. Wie weet praten we over 3 jaar over levertransplantatie. En ga zo maar door. Dus het is heel erg belangrijk dat wetgeving inderdaad heel snel van de grond komt. En gelukkig heeft de commissie vanaf het begin dat ook aangepakt. En ze zijn dus afrondende fase. En we rekenen op de overheid dat ze het ook zo snel als mogelijk zullen aanbieden. Zodat wij, denk ik, hopelijk ergens midden van het jaar volgend jaar, dat wij dus ook wetgeving hebben als het gaat om orgaandonatie. Ja, er is geen wetgeving. We hebben dus op een gegeven moment met consent gewerkt. Dat betekent dat de donor en de ontvanger die moeten dus beide instemmen. Heel erg belangrijk. Vanaf het begeleidingstraject. En aan de andere kant hebben we ook op een gegeven moment van de overheid, het ministerie van Volksgezondheid, die moet ook toestemming geven dat we inderdaad zulke operaties mogen en kunnen uitvoeren. Maar het allerbelangrijkste is dat de ontvanger en de donor, we hebben hun consent gegeven. En we hebben het echt goed uitgelegd. Vanuit het medisch team, ook de commissie die bezig geweest is en ook uiteindelijk het team vanuit Amerika. Het is dus niet de kwestie dat je even gewoon iets voor je krijgt en je moet tekenen. Nee, het is een heel traject dat aan vooraf is gegaan. Men moet begrijpen waarmee ze bezig zijn. Ook wat de risico's zijn. En wat ik wil toevoegen, koppel, dus een heel, ik moet zeggen, ze zijn mentaal sterk, gewoon. En zowel de donor, die wist wat hij heel graag wilde doen en omgekeerd de ontvanger ook. Maar ik moet u zeggen, zoals de dokter gezegd heeft, ze maken het tot nu toe redelijk goed. Het is een nieuw, wat ik al eerder zei, het is een nieuwe operatie. Grotendeels van de instrumenten, grotendeels van de middelen die we nodig hebben op de operatiekamer, hebben we al. Maar een ander gedeelte, die hebben we niet in huis. Dus dat heeft dus de foundation ook meegenomen. Dus we moeten ten eerste een inventarisatie maken van wat hebben we en wat hebben we nog niet. En dat zullen we de komende dagen, maanden nog eventjes op een rijtje zetten. En qua ervaring, kijk, het is een heel ander soort operatie die je doet. En die ervaring hebben wij niet. Ook niet in onze opleiding hebben we dat niet gehad. Dus het is on-the-job training dat we in principe gaan krijgen. En aan de hand van onze vorderingen, dat zullen we dan bepalen als wij dat zelfstandig kunnen doen, ja of nee. Maar uiteindelijk, de bedoeling is dus dat we in de toekomst dat wel zelfstandig kunnen doen. Even wat toevoegen. Vanuit het ministerie en ook vanuit het ministerie en ook het ziekenhuis wordt er ook dan voor gezorgd dat het personeel gefaciliteerd kan worden met trainingen en ook om die ervaring op te bouwen. En wij hebben inmiddels ook een van de vaatchirurgen ook al gestuurd naar het Universitair Medisch Centrum, ook
daar wat ervaring op te doen. En in de toekomst zullen we dan ook kijken, in de komende maanden, wie er allemaal nog meer uitgezonden kan worden om wat ervaring op te doen. En tegelijkertijd zullen we tijdens de missies ook van het team, het technisch team, alle nodige capaciteiten en ervaring meekrijgen om dit uiteindelijk zelfstandig te kunnen uitvoeren. Kijken naar een algemene transplantatiewet, zoals mevrouw Redan al heeft aangegeven. Op dit moment is er gewoon gewerkt met informed consent. Dus dat wil zeggen dat en de donor en de patiënt beide heel uitvoerig geïnformeerd zijn geworden over het hele traject en over de eventuele gevolgen. Dat ze ook hun toestemming hebben gegeven, dat de artsen, zowel lokaal als de counterpart, hun te woord hebben gestaan en alles goed hebben uitgelegd. Daardoor hebben wij het zo goed als mogelijk ingedekt, totdat de wetgeving in plaats is. We kijken op dit moment naar een algemene transplantatiewet, omdat we in het vervolg, zoals mevrouw Dan ook had aangegeven, dat we kunnen kijken naar meer soorten transplantaties. Dus dat we niet alleen praten over SEC en niertransplantatieWet. We hebben er ook in meegenomen dat er geen kostenvergoeding is. Dus dat we voorkomen dat mensen nieren kunnen kopen of verkopen. En er is daar ook het is een strafbaar feit. Dus dat is ook meegenomen. En dat er dus inderdaad geen vergoeding plaatsvindt als basis.